In gemeenschapshuis La Rochelle in Roggel werd afgelopen zaterdag het derde repaircafé van de gemeente Leudal geopend. Na Gratum en Heidhuizen kunnen voortaan ook roggelnaren defecte apparaten of kleding laten repareren door enthousiaste vrijwilligers. Elke derde zaterdag van de maand, van 10 tot 1, staan een aantal specialisten op het gebied van huishoudelijke apparatuur en elektronica klaar om kleine reparaties te verrichten. In een vare coupeuse repareert of verstelt kleding. U heeft een hekkenschaar mee. Merken is niet zo belangrijk. Stijg. Maar is niet zo belangrijk. Okay. Wat is het probleem? Het heet er niet, het heet niks. Mag ik even tekenen? We geven garantie tot aan de drempel. Ja. Er zijn geen kosten aan, mits er onderdelen besteld moeten worden. En dan geeft u dat door. Een eigen bijdrage is altijd welkom. Ja, wat dan regelen? Ja, u mag even een handtekening zetten. Alsjeblieft. En dan mag je mee. En door deze handeling was het repaircafé geopend. Wat is dit? Dit is een shirtje wat ik dus verder even moest repareren. En wat is er kapot aan? Het voorpand was te lang. En dat zet ik even vast. En dat is alles. Heel simpel. Eventjes mijn administratie bij. Jazeker. Wat is er aan de hand? Er is iets met de banden. Hij is er van afgerold. En een fietsband krijg ik wel opgelegd, maar deze niet. De televisie gaat niet meer aan, dus wil ik die mannen even nou laten kijken of dat ze hem weer aan de gang kunnen krijgen. Eén bandje zit erop. Deze is klaar. En is de binnenband kapot. Open en dan kun je hem zo mute. Vanwaar een repaircafé in Roggel? Nou, op de eerste plaats zo dat hij heel erg goed passen bij La Rochelle, want we zitten in een ontmoetingscentrum. En dan kan ze ook een ontmoeting creëren van mensen die dingen kapot hebben. En dat repair-idee, dat besteedt al op heel veel plaatsen. Dus daarom is het idee geboren om dat eens te gaan proberen hier in Roggel ook. Ja, een handstofzuiger doet het niet meer. En dat is toch handig voor als er iets gaat op de grond. Ik denk dat ik niet die hele stofzuiger hoef uit te halen. Dus ik wil hem toch even sloten maken. En duidt er helemaal niks meer? Ja, nee. Ja, hij bromde meer. Dus hij pakt het niet meer op. Dus, Jokie, je doet de inschrijvingen. Hoe gaat het? Tot nu toe hebben we er al 5. Dus dat loopt. Want we moeten natuurlijk bekendheid krijgen over Repaircafé. Maar wel wisten we de leuke dingen. Een tv en een geluidsbox. Een heggenschaar. Wat nu natuurlijk een tijd van dit jaar veel voorkomt dat heggenschaar niet doet. Een steekwaar. Uniek. En een handstofzuiger. Dus op zich, de eerste 5 hebben we binnen. En dat moet nog even lopen. Maar het komt goed. Zeg, dat is het probleem tegenwoordig, hè? Dat die apparaten niet zo makkelijk maar open gaan. Ja, ja, maar we hebben het toch opgekregen. Eén schroef vergeten. Die zullen we niet goed zetten. En nu is het open. Hij heeft meteen een band gekocht. Meteen een band, ja. Nou, kijk, zo zie je maar. Hè. Je wordt van onderdeel weggestuurd en meteen haal je het. En zo meteen is je klaar. Wordt er helemaal gelukkig. Wat is hier aan de hand? De leut niet meer op. En waarschijnlijk is de laaier kapot. Dus ik ga hem doormeten of er nog gaat uit. Ik heb hem ingestoken. Greg, you are a volunteer and you come here to assist? Yes, I'm here from America volunteering at the Repair Cafe. And what is your specialty? What can you do? I have experience in computers and information technology, and I'm assisting there where I can. Okay.
En bist u tevreden over de opkomst? Nou, het is echt boetegoed. Of ja, boetegoed. Ik kom al draaggevers binnen met een complete televisie. En ik zag een heggescheer en ik ben er wat voor apparaten. Dus ik stond er echt van te kijken dat we zijn pas gestart. Dat er nog een stuk of 10 mensen binnen zijn die gaat hebben wat kapot is. Dus dat is misschien toch wel echt een maat voor. En dat zul je ook wat ziek vinden. Want ik heb wel een fijn met ogen. Want wij hebben er zin in. Het betreft een proef van 4 maanden. Als dat succesvol blijkt, wordt het team uitgebreid en blijft het Repaircafé in 2025 open. Joehoe! Hey! Hey!